In Friesland binnen er zo'n 2000 boeren die het agrarisch natuurbeheer doggen. Dat kan bij rechten wijzen op greidevogelbeheer, maar ook op het onderhoud van het landschap. Ze krijgen een vergoeding voor de inkomsten die ze misrennen en binnen aansluiten bij een van de zo'n agrarische collectieven onder de koepelorganisatie Boerennatuur Friesland. Die zocht nou ruimte voor een hogere vergoeding. Nou, we hebben de boeren die we nu hebben, kijk, die moeten wel bloeien. Die mensen die staan ervoor, die werken al een jaar met ons samen en die willen ook met ons samen werken bloeien. Kijk, en die zeggen, het is op dit moment een kostenvergoeding en geen verdienmodel. En die mensen, dat zeggen we, nou, indexering van de tarieven, dat hebben voor die mensen is dat gewoon nodig. Dat verzinnen zij ik voor wat zij de afgelopen jaren al dienen hebben voor ons. Dat betekent dat de vergoedings aanpast worden aan het judaïsche prijspeil. Het Rijk verheegt het budget voor agrarisch natuurbeheer in 2026 van 120 miljoen naar 400 miljoen euro. Deze bouwboer bij Kolmerpomp hoopt dat toch zijn natuurbeheer uit te breiden. Als er nog wat meer rond in de handel bij komt, dan wil ik nog wel wat meer vogelaker hebben. Dat hebben wij gewoon, maar daar hebben we een beetje minder dingen, omdat het om regels vanuit het handel bij past er dat net heel nou meer mooi erbij. Dan ligt het een beetje bijschaafd te worden, dus dan past er, dan is er in het bouwplan ook wel ruimte dat we daar wat meer van gaan kennen. Op Loyengeer bij Snits had deze boerinnen al behoorlijk wat greidevogels in haar longen, maar zonder reguliere vergoeding, omdat op haar plak nog geen agrarisch natuurbeheer mogelijk is. Zij hoopt het eerst wel mij te kennen. Die bedragen, die ken ik net, maar ik hoop vooral dat ze een beetje meer begeleiding aan kennen. Bijvoorbeeld met het wijzen van wat is nou handig geweest de keihorst of in welke volgorde. Zulke soort dingen. En een vergoeding voor misschien de extra kosten die toch stiekem wij wel makkest. Ja, dat zou ik wel graag willen. Het uitbreiden van agrarisch natuurbeheer is likwijls een kolossale klus. Als al die boeren bij ons op de deur kloppen en zeggen van, nou, we willen we mij werken, maar kennen we dat dan aan? Nee, dat kan op dit moment niet. Om dat op te lossen is er dit jaar landelijk 50 miljoen euro beschikbaar.